gaat u te vertellen, waar rook is, is ook vuur. Ja. En vol vuur ziet je bezig met de tuintjes. Met de tuintjes, hè? En begossen, hè? Ja, heerlijk toch? Heerlijk, moet vooral met dat weer, hè? Zit je dan in de winter ook een beetje af te tellen richting het voorjaar? Ummer. Dat we kunnen beginnen. Wie is degene met de meeste dienstjaren, hé? Dat is niet die. Dat is niet die, dat is al rond 11:15 komen kunt, hè, maar. Oké. Je hebt nog hier eens andere dingen te doen. Ja, dan moet, ik weet niet, volgens mij eten om 11:30 en dan kun je dan hier. Hey, en van ochtend wij hebben al de meeste dienstjaren, hé? Ja, dat is Hoe lang ziet je al Gerdeneer, hé? Gerdeneer, van begin af, meneer. Van begin af? Ja. En wie lang is dat? Hoe lang is dat? Dat wordt die. Zeker op 40 jaar. Ja. Oh. Ja, dat zal 40 jaar zijn. En heb je toes geen hoofd? Nee. Ik heb wel een hond en knaries, maar die doen niet. Maar geen een tuin toes? Nee. Ja, weet ik niet. Woont je op een flat of... Nee. Flat. Kaarthuisjes. Ja, dat zit onder die hoezen, weet je wel, en daar lig je hagen achter. Ja. En jij? Waar woont jij? Ook hier vlakbij? Ja, onder Fietsafstand? Ja. Dit de autoweg daar. Spaarstraat. Die straat. En wie het welke grond woor? Ja, Dit is van u? En Ja, dat, ja, gaan omgegraven en zo. Nou, er is er toch al redelijk wat gedaan, hé? Ja. En wie lang zit jij hier al? Ik ben ook in het begin hier begonnen, van jaren 40 terug met de paap. En ik ben door naar oud gezet met werk en zo heb ik geen tijd meer. Hè. En nu heb ik het meer tijd en ben ik alweer 4 jaar bezig. Dus pap noem ook vroeger als mensen mij naar de tuin. Ik ben als kleine krappel hier begonnen, ja. Zodoende heb ik het geleerd. En waar hij pap de tuin? daarachter. Hier logen toen daar vuren. En heb je die grond nou ook nog? Nee, dat zou het toen, wie kwam voor 4 jaar terug, ze gaat, logen de hanger. Je kunt ze niet zeggen van, wil dat tuin weer hebben. Wat weet je nog van die tijd met pap? Alles. Ja? Alles. Ja. Was dat iedere dag? Nee, jeker dag, tenminste voor mij niet, pap. Zo jeker dag hier. Hè. Toen was dat nog gans vol en... Nee, van tuin naar achter nog liggen daar. Dus toen stonden we er op de wachtlijst voor die tuin te beginnen, zeg maar. Hè. En wie is dat nou? Ja, minder. Minder? Ja, alhoewel, merkt wel, dit jaar al totdat het meer lui komen. Nou, ik heb juist het idee dat er ook steeds meer jongeren geïnteresseerd zijn in een tuintje. Ja, en dat was vroeger niet. Hè. Vroeger was ze meer gaat van die ouderen, zeg maar. Dat ze nou bijvoorbeeld de pensionering nog een tuintje begonnen. Ja. En nu is het ook, wie daar, die zijn er ook dit jaar begonnen. Vorig jaar, hè? Ja, vorig jaar, 21 vorig jaar. Die zijn niet veel gedaan. En wat kost het om een tuintje te hebben? 35. Dat zien nog eens bedragen, hè? 35 euro per jaar. Ja. Is toch fantastisch? Ja. En dan had ze goed, heb ze geld verdiend, hè? Wat is de grootste fout die je ooit gemaakt hebt in Den Hof? Hier? Ja. Dat je dacht van, oh, dat had ik nooit zo moeten doen. Dat is denk ik al lang geleden. Nee, we hebben de moosplanten te vroeg gezet altijd. Je moet op half juli zitten, hè. En wat te vuren, dat is niet goed. Moosplanten moesten altijd half juli zitten. Half juli? Ja, juni. Ja, dat kun je nu planten zetten. Hè. We hebben dat nu al een paar jaar. Hè. En dan kreeg ze in eind april, en vorig jaar met de erpel, stond ik de erpel zo hoog. En dan kreeg ze begin mei, kreeg ze de vorsen, nakvors. En dan werden zich de plantjes blauw en dan kunnen ze trekken. Hey, en jij hebt dan de pap van hem, denk ik, nog wel gekend ook, of niet? Ja, dat heb ik goed gekend. Heel goed, hè, jong. Ja. Hey, en wie duk ziet jij per week? Met zo weer iedere dag. Maar ja, ik ben verdig. Ik ken niks meer, dus ik ben aan moeten helpen. En wat komt erin dit jaar bij je?
Oh, we zitten op de airplug op zitten. En de Charlotte de Unne. En Parijsie. En de rest wachten we nog even. Hè. Nacht is het te koud. En als ze zelf aardappelwils wil kweken, wat voor spul moest ze in de grond houden? Ja, kweken en verkopen die altijd. Hè. Dat zijn thees hier. En waar haalt je die? Juliestraat. De boerenboom. Dan kunnen ze die gewoon krijgen. Ik heb ze voor dit jaar, nee, voor het tweede jaar, vorig jaar de helft. En dit jaar heb ik ze met zelf de paardeerpel van Dan vorig moet je die jaar. gewoon in. En dan moet hij het werk doen, hè. Ja. Maar ik heb me wel laten vertellen dat aardappel is niet, dat kan heel lastig zien. Als er bijvoorbeeld veel regen is. Ja. Ja, dan moet je die sleuven trekken, hè. Zo hoog. Maar vorig jaar was het toch een lastig jaar, of niet? Ja. Oh ja. Dan was het wel warm, dan was het koud. Dan Vorig was het... jaar hebben we de eerste keer sinds jaren, tenminste zolang dat ik weet, de Colorado-kever erin gehad. In de aardappel. In de aardappel. En die fritten dat volgens mij gans kaal, of Ja. niet? Veruit de gigantische plant. En wat kan ze er tegen doen? Ja, spuiten hè. Ja, 4 spuiten net hier. Dat is hier alles biologisch. Dan knip ze het loog af. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Knip ze het af, lust het onderstaan. Je moet anders doen. Ja. Dus de aardappel, dat wordt niet veel, vorig jaar. Nee. Ja, we hebben toch echt wat goed gehaald, fatsoenlijk. Maar het ideale weer is het vorig jaar niet geweest. Hé, maar je zei het net van de aardappel verkopen we. Toch? Nee. Niet? Eet je alles zelf op? Nee, dat was vroeger. Verkopen doen niet meer. Hè. Maar in principe, wie lang kent ze ervan eten? Ik ben uitgekomen tot eind januari. Oh, Ja. Moest het donker liggen in de kelder, hè. met de pataten. Ja, met de aardappelen wat ik gezet heb. En die zitten ja 3 maanden erin. Ik heb nu 4 riekjes erin. Voor die is zeg maar, en die haal ik dan ja, normaal gesproken na 3 maanden kan ze al eruit halen. En dan zet ik in april nog 4 riekjes. Ja, en dan kom ik me doen tot eind januari dit jaar. En wat had je nog meer erin afgelopen jaar? Alles. Ik heb peulen nu gezet. Ik heb dikke bonen nu erin, Charlotte. Ja, en dadelijk kruisen nog, ja, kruisen de plantjes, boenen. Hè. Boenen zeggen ze, ja, half mei ze gaat pas zetten. Hè. Nou, dat is heilige. Was de grootste fout die je gemaakt hebt in Den Hof? Ik maak geen fouten. Maak het fout, hè. Nee. Heb je het zo goed geleerd Het vroeger van enige pap? is, ja. Het enige is, ja, dat neem ik geen fout. Dat is te vroeg zetten. Hè. Ja. Dat is het enige. Maar ja, daar hebben ze toch niet, het Dat- weer dat- hebben en ze dat- niet en in de dat hand, heb ze hè? dan niet in de hangen. Dat is gewoon het weer, dan was ze dan. En dat heb ze niet in de hangen. En dat, ja, dat zijn geen fouten. Bestiert er iets lekkerders dan eigen groenten? Nee. Niet, hè? Hé, grond is altijd lekker. Hè. Dat Laat ik hier eens in de bloemkuil komen eten. Want ze nog eens een keer komt, dan eet ze hier eens in de bloemkuil. En dan pak ze in en moet de winkel. En dat proeft het verschil. Het is allemaal gefokken, hè. Kasten. En als er iets duur is geworden, dan is het wel groentes, hè? Dat geeft het wel weer. Hè. Ja, is het nu al, vind ik. Ja, dat wordt het. Ja. Als ze ze moest kopen. Ja, het is nu een rare tijd. hè. Er zit nu net tussen ja, dat boetelandspul en dat hollespul in. Nu, kijk, want ja, want de natuur is ver op de 10 kassen wat ze hier in Holland al die Door de gaasprijzen. door de gasprijs moeten toemaken. Hè. Dan denk ik dat het dit jaar en de komende jaren nog wel eens duur gaat weer alleen. Dan koos het hier nog wel eens druk weer. Laat maar komen. Oh, lekker. Want in principe ligt er nog wel het een en ander vrij, of niet? Nee, die zijn bezet nog. Die grond zijn werken nog. Die. Oh, hier moeten ze nog aan beginnen. Ja, hier, daar, die paar stukken daar. En daar, die zijn nog al in één. Daar ligt nog geen vrij. 2 stuks nog. En daar een paar. Zal wel komen, hè, dadelijk, hè. En betalen moeten ze bij jeugd?
Nee, nee, nee. Ben je de man om die om 11:30 komt? Nee, oh, nee. Nee, de vuurzetter. En wie is dat? Met je benen. Met je benen. En die is ook iedere dag heen? Nou, ja, dat begint nu eigenlijk pas. Hè. Kijk, 4 zijn einde van de vreugde wat beginnen, want een beetje weer is, dan zit hij weer in de tuin al. Hè. Je moest er 2 uur wachten, dan wordt hij wakker. Ja, oh, dat slaapt geen roet. Hey, en waar zit je dan nog gedane arbeid met een flesje beer in de hand? Waar zit je dan? Zit je dan door? Of, Ja, of hier, of ja, gewoon, of de reis gewoon naar de andere toe en vergeet de oude. Nee, drink is een gebeer. Niet? Dat heb ik nooit gezien, niet. Wel vroeger, hè, ja. Ja, wordt wel eens vet gedronken. Met die oude. Tegenwoordig drinken ze appelsap. Ja, kraanwater.